Ja, we zijn nou een goede 2 jaar bezig. Ja, het begint te komen. Het begint te komen inderdaad, ja. Hoe bij elkaar komen? Met welk idee? Ik kwam Anton Chin in de kroeg. En die zei... Dat is een goed plak. Ja, dat is een goed plak inderdaad. En ze zocht een gitarist. Ja. Ik denk, ik speel gitaar. Dus laat ik eens mij gaan. Ik zou wel net kidnapped worden. Dus ik denk, ik gok het erop. En dat pakte wel goed uit. Ja. Goed, want Anton, je moest daar een band formeren? Ja, dat was over met Legendary Jerks. Toen dacht ik, nou, we weer wat door. Dus ja. Begon toch weer te prikkelen? Ja, zeker ja. Gelijk alweer eigenlijk. Maar... I take the first train on and I come visit you. I wanna stay there for